Ja, jij kon gegaan zoals je zag. En daarhoed toonde de oude put. Zij heet Isabel en Lynn. Ze hebben afgelopen vrijdag hier in de finale van het TVK gestaan. Hebben door de bronzen plaats, oftewel de derde plaats gewonnen. Ze hebben een tweede gewonnen. Ze heten Samis Pas en ze komen met eigen muziek aan. Op en heel graag eigen muziek en veel plezier. Ik zing een lied voor dich en in de schermen zien.
geschah. Dieses Gefühl, als ich dich sah, es war das erste Mal, ich hatte keine Wahl, sowas hatte ich vorher noch nie gesehen. Deine Himmel, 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 blaue
beste vastelavondsvlug. Dat was van Bovenput en van Donder samen Spas. Isabel en Lynn, die best, ja, ik heb 50% kans. Die best Lynn. Wie worden dan afgelopen vrijdag 1000 tieners hier binnen, hè? Vertel. Wat gek werk, maar wel echt heel ziek. En hoe ook een keer dat grote LVK? Ja, hopelijk wel, ooit. Geet vast en zeker lukken. Ik ga vragen aan onze stadsjeugdprins Stijmen om een van deze dames het filmpje van 2018 te overhandigen. En ze verdoen niet goed te verventjes. Dat doen we dadelijk wel bij de medaille. En verventjes niet. Kijk. Oei, een geluksvogel van vandaag hier. Hè. Ja, en dan is het dan de eer aan onze stadsprins Brian om de medaille van 2018 bij Isabel op te halen. Brian, dan ligt het woord. En hij heeft over een vrouwke die bieden, geloof ik, even binnendoest wat er allemaal zijn. Ja, het was weer een fantastisch optreden. U zult er nu 2 keer in de week in nog gelijk komen. Hartstikke leuk. Nou, het is niet wie, dus je kunt zo verroezen en dan kunt je gewoon beginnen. Je kunt ze later ondergeleid naar het LVK toe, want dat gaat zeker lukken, denk ik. En om een beetje in Gelense sfeer te komen, hebben we vandaag de Vlaamsmedaille 2018 geleid voor altijd en dan wellicht de Gerel aan. Weer een geluksvogel, dat hebben we al 2 dagen. Ja, Verenigde Vlaamse, ja, dan kan ik toch naar voren. Heb je nog een toegabe? Daar hebben ze. Nog 1 keer terug, hoe Put en Donder, samen Spas. Nou, die gaan we nog 1 keer met z'n allen. Helemaal blauw ogen doen. Ich weiß nur heute, wie es geschah. Dieses Gefühl, als ich dich sah.
Zonneswing, Oet Donder en Oet Put. Samenspas, dankjewel en ik vraag heel graag de Pieterbas als avalanche voor deze twee kanjers.